Bodebus Venray in ere hersteld. De Peelkorf behaalt zege. Het is vandaag 22 april. Dit is het Pelemaasjournaal. Invalide Sport- en Belangenvereniging Venray en omgeving heeft afgelopen zaterdag voor de 34e maal in samenwerking met TTV Red Stars het nationale ranglijst paratafeltennistoernooi voor mensen met een beperking gehouden. Uit heel Nederland waren de tafeltennissers naar de accommodatie van TTV Red Stars in Venray gekomen. Er waren maar liefst 84 tafeltennissers die zich hadden ingeschreven voor dit jaarlijkse sportieve hoogtepunt. Bij dit toernooi speelde de aard van de beperking geen rol. Rolstoelers en staande spelers met een beperking deden hun uiterste best om een van de ereprijzen te bemachtigen. Maar ze genoten vooral samen van hun favoriete sport. Net als vorig jaar werden zij daarbij een handje geholpen door een groep leerlingen van het Rijland College die deze dag een deel van hun maatschappelijke stage vervulden. De Bodebus is sinds lange tijd in ere hersteld. Zaterdag werd deze tijdens de Limburgse Bodedag in Venray voor het eerst getoond. De naam doet misschien denken aan een auto, maar nee, de Bodebus is een insigne. En die werd zaterdag door de burgemeester overhandigd aan bode bij de gemeente Venray Henk Verhoeven. De Bodebus heeft een lange traditie en kende vroeger een andere vorm. Ja, dat stamt van heel oud, van ver verleden. De machthebber van het gebied had vertellers die dan iets mochten vertellen over wat de machthebber ging uitvoeren. Dan had hij een perkamentrol en die stopte hij in een bus. En vandaar de Bodebus. Op de jaarlijkse bijeenkomst van de Bodekring Limburg komen alle bodes van de gemeente bij elkaar. En dit jaar was dat in Venray. De taak van een bode is multifunctioneel en zeer divers. Nou, wij doen heel veel. We zijn een beetje spinnend web van de hele organisatie. Wij zorgen voor beveiliging, voor repro, voor interne post. Voor, wat doen we nog meer? Kleine technische dingen. We spinnen het web, van alles wat. Wat vindt u zo leuk aan uw baan? De afwisseling en de contact met de collega's. De Bodebus is gemaakt door de Venrayse edelsmid Pieter Moren en zal worden gedragen tijdens officiële gelegenheden. De Peelkorf behaalde paasmaandag in de hoofdklasse A een zwaar bevochten zege op laagvlieger Ayola de Wilmas. Met haar enige treffer van de middag bezorgde Sharon Wismans in de slotminuut haar ploeg de kostbare 2 punten in de strijd om de titel met 12-11. Beide ploegen gingen op Sportpark de Vlies het hele duel gelijk op. De gasten hadden bij de rust een minimale voorsprong. En na de pauze liep Ayola de Wilmas zelfs uit naar een 7-9 voorsprong. De Peelkorf toonde in de slotfase echter genoeg veerkracht om de achterstand uiteindelijk om te buigen in een overwinning. De ontlading bij de IJsselsteinse korfbalsters was na de zege enorm. De Peelkorf heeft met nog 3 duels voor de boeg de strijd om het kampioenschap helemaal in eigen handen. Op zondag 27 april gaat de koploper voor een inhaalwedstrijd op bezoek bij DSV. Op 11 mei speelt de Peelkorf uit tegen Olympia, terwijl op de slotdag van de competitie, zondag 18 mei, op eigen terrein nogmaals DSV de tegenstander is. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht koelt het af naar 7 graden. Tijdens het grootste deel van de ochtend is het droog en vrij zonnig. Vooral 's middags en 's avonds vallen er enkele buien. Tijdens zonnige perioden wordt het zo'n 20 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.